Het kan wel een tandje minder met het aantal stikstofgevoelige gebieden in Zeeland, vinden de boeren zelf, maar ook de politieke partij Pro. Ik denk dat we landelijk gewoon even heel oppervlakkig gekeken hebben en niet zozeer naar de uitzonderlijke positie die Zeeland heeft, waar gewoon iets minder veeteelt is dan in andere gebieden en waar we ook gewoon heel andere problemen hebben. Straks meer daarover uiteraard, net als over dit. Droogte blijft sluizen parten spelen. En van een watertekort heeft boer Martijn dan nog weinig last. Goedenavond. Het kabinet moet een aantal gebieden in Zeeland schrappen op de lijst van stikstofoverbelaste plekken. Want die plekken zijn helemaal niet overbelast, volgens de boerenbelangenorganisatie ZLTO. Het kabinet heeft naast de bekende probleemgebieden, de Manteling en de Kop van Schouwen, ook 5 andere gebieden aangewezen. Boeren in die 5 gebieden zijn enorm geschrokken. Wat dat betekent dat ook zij hun veestapel moeten verkleinen of zelfs moeten stoppen met hun bedrijf. Nieuwe minister Jamie van Essen wil doorpakken na een jarenlange verhitte discussie met de boeren over stikstof. Hij publiceerde kort voor de zomer een brief met overbelaste gebieden waar strenge maatregelen nodig zijn. En die maatregelen liegen er niet om. Als je dicht bij zo'n gebied boert is het of inkrimpen of verkassen. Behalve de bekende probleemgebieden Manteling op Walcheren en de Kop van Schouwen werden voor Zeeland nu ook opeens 5 andere gebieden genoemd, zoals de Ierseke Moer. Tot woede van de ZLTO. De brief die is 26 juni gekomen, net voor de vakantie. Politiek en overheid. Van fijne vakantie iedereen. Ja, en we gooien het over de schutting. Maakt u zich maar 2 maanden zorgen om niks. Dat vind ik echt wel iets dat kwalijk is. En dat zouden ze in Den Haag zich wel van bewust moeten zijn. En we gaan naar de Ierseke Moer, een van die aangewezen gebieden. Daar staat voor ons Ariane Laforte. Ja, Ariane, zorgen om niks. Waar baseert de ZLTO zich op dat 5 van die 7 gebieden zo van de lijst af kunnen? Ja, de ZLTO die baseert zich op de eigen ERIUS stikstofberekeningsmethode van het Rijk. Ja, het is een beetje een technisch verhaal, maar daardoor zou klip en klaar blijken dat gebieden zoals hier, de Ierseke Moer, helemaal niet stikstofoverbelast zijn en dus van de lijst af kunnen. Maar goed, ondertussen is die brief van het kabinet met die 5 gebieden keihard aangekomen bij boeren in die 5 gebieden. Als je hier in de omgeving rondrijdt, zie je die spandoeken staan. U betreedt onteigening. De boeren die we hier spreken willen niet voor de camera, maar vertellen wel over de grote onzekerheid waar ze nu in zitten. Een jonge boer die ik hier in de omgeving sprak, die zegt, ja, kan ik nog wel de boerderij van mijn ouders hier overnemen? Ja, en opvallend is ook dat de ZLTO niet de enige is die dit vindt. Nee, ze krijgen steun uit de onverwachte hoek. Pro, oftewel Partij van de Arbeid, GroenLinks. Die zegt dat ze over die brief met die 5 nieuwe gebieden, dat ze daar toch ook wel erg verbaasd over zijn. Ik denk dat we landelijk gewoon even heel oppervlakkig gekeken hebben. Of tenminste, oppervlakkig is misschien het verkeerde woord. Maar dat er vooral naar natuurgebieden gekeken is. En niet zozeer naar de uitzonderlijke positie die Zeeland heeft. Waar gewoon iets minder veeteelt is dan in andere gebieden. En waar we ook gewoon hele andere problemen hebben met scheepvaart en neerslag vanuit andere landen. Denkt u dat uw kiezers zich daar misschien over zullen verbazen, over dat standpunt? Ik mag hopen van niet. Het klinkt misschien controversieel, maar aan de andere kant, als we het kunnen aantonen, dan is het toch goed. Ja, GroenLinks, Partij van de Arbeid, oftewel Pro, die stelt wel een keiharde voorwaarde. Gedegen onderzoek moet echt zwart op wit moet aantonen dat gebieden zoals hier, de Ierseke Moer, echt niet stikstofoverbelast zijn. We hebben ook natuurorganisaties als het Zeeuws Landschap en de Zeeuwse Milieufederatie benaderd voor een reactie, maar hun experts waren nog op vakantie. Ariane, dankjewel. Tussen begin juli en nu zijn er 24 natuurbranden geteld in Zeeland. Dat is meer dan de afgelopen jaren. Oorzaak van de stijging is de aanhoudende droogte. Afgelopen nacht nog woedde er een brand op een stuk duin bij Westkapelle. Vrijdag was het ook nog raak bij het Walcherse dorp en bij Wolvaartsdijk. Eind vorige maand is het natuurbrandrisico verhoogd naar fase extra alert. Bij deze fase is open vuur verboden in natuurgebieden. De meest kwetsbare regio's in Zeeland zijn de Kop van Schouwen, de Schotsman, natuurgebied de Manteling, het Axelse Bos en het waterwindgebied bij Sint-Jansteen. De stremming van de Oostsluis in Terneuzen is met 2 uur uitgebreid naar 6 uur. De 3 sluizen bij Terneuzen zijn sinds begin juli al gestremd rond laag water op de Westerschelde om kanaalwater te besparen. De stremmingsduur van de andere 2 sluizen wordt niet aangepast. Die sluizen zijn 8 uur gestremd rond laag tij.
Het kanaal van Gent naar Terneuzen wordt op peil gehouden met regenwater wat in Vlaanderen en Frankrijk valt. Door de aanhoudende droogte is er steeds minder wateraanvoer en zijn maatregelen bij de sluizen in Terneuzen noodzakelijk. En de pijnpolie in het ADRZ-ziekenhuis in Goes is sinds begin deze maand weer open, nadat het halverwege juni per direct de deuren sloot. Er zijn waarnemende artsen gevonden die de poli nu draaiende houden. Voorlopig is de poli 3 dagen geopend, op maandag, woensdag en vrijdag. De poli moest plotseling dicht vanwege een personeelstekort. Volgens bronnen kwam dat nadat een arts overstapte naar een andere kliniek en een groot deel van zijn team meeging. Niet veel mensen weten het, maar in Koudekerke zit het regionaal expertisecentrum Korsakoff Zeeland. Dat centrum behandelt en biedt ondersteuning aan mensen door heel Zeeland met het syndroom van Korsakoff. Binnenkort is er een flinke uitbreiding op het terrein. Oh ja, ik was vanmorgen even bij Jolien, voelde ik het ook wel. Ja, het was lekker fris. Ja. Dit is Anita. Ze is 60 jaar en heeft het syndroom van Korsakoff. Ze is bezig met haar favoriete bezigheid, breien. Dat doet ze onder toeziend oog van begeleider Bas in Koudekerke. Daar zit het regionaal expertisecentrum Korsakoff Zeeland. Oh, ja. Gezellig, leuk, ontspannen. Ja, heel gezellig, ook met de medebewoners. En dan doen we van alles en het gaat hier prima. Dus je krijgt spierballen Ik krijg... in je vingers. Ja. Korsakoff is een hersenaandoening die ontstaat door een tekort aan vitamine B1. Meestal als gevolg van langdurig alcoholmisbruik. Mensen met Korsakoff hebben ernstige geheugenproblemen, kunnen soms verward zijn of lastig te plaatsen gedrag vertonen. Hier in Koudekerke zit de kennis over hoe je hen het beste kunt helpen en begeleiden. Wat wij belangrijk vinden is om onze kennis te delen met de regio, zodat iedereen, mensen met Korsakoff hoeven niet per se bij ons te wonen. Iemand woont op een andere woonlocatie, tussen een andere doelgroep of wat dan ook. Misschien zelfs nog thuis en dan kunnen we in de ambulante zorg wat in betekenen. Dat daar ook goed aangesloten wordt op wat de behoefte is van de mensen met Korsakoff. Elk jaar krijgen ongeveer 1000 mensen te maken met de verschijnselen van Korsakoff. 10% krijgt het ook daadwerkelijk. Als de hersenen eenmaal beschadigd zijn, valt er niets meer te genezen. Dan gaat het er vooral om hoe de cliënten zo prettig mogelijk kunnen leven. Wat ik mooi vind aan werken met deze doelgroep is dat het een vrij jonge doelgroep is die vaak nog midden in het leven staat. En wat we proberen te doen is heel veel te werken aan autonomie, eigen regie, zoveel mogelijk zelfstandig doen. Zowel in de woongroepen als bij de activiteiten die we aanbieden. En daardoor kunnen mensen hun leven echt nog zelfstandig leiden. En is het voor mij meer begeleiden bij wat niet meer lukt. Ja, kunnen mensen zelfstandig zijn daarin. Er zijn in Koudekerke woningen met begeleiding. Een belangrijk onderdeel van het expertisecentrum is het verspreiden van kennis en kunde richting zorg door heel de provincie. Dat het centrum hier zit is relatief onbekend. Helaas is dat inderdaad het geval en daar proberen we ook veel aan te doen. Vandaar ook dat we hier zo staan vandaag. En is ook onze opdracht als expertisecentrum om dus meer bekendheid voor de doelgroep te genereren. En dus ook te kijken van waar kunnen wij andere zorgaanbieders in ondersteunen. Het centrum wordt uitgebreid. Op het einde van het terrein komt er een nieuw pand. Waardoor we meer ruimte krijgen voor spreekkamers voor de psycholoog. Waar dus ook een ruimte voor de teamcoaches komt. Waar een multifunctionele ruimte komt. Ruimte voor de muziektherapeut. Dus dat we cliënten gewoon beter kunnen begeleiden in wat ze nodig hebben. Het wordt duurzaam gebouwd. Eind van het jaar moet het klaar zijn voor gebruik. In Middelburg is begonnen met de sloop van de voormalige Vitrietfabriek. Het pand maakt plaats voor een andere bestemming. Het bedrijf was onder verschillende namen en eigenaren ruim 130 jaar actief in Middelburg. Er werden onder andere onderdelen voor lampen gemaakt. In september 2024 werd het failliet verklaard en kwamen 100 personeelsleden op straat te staan. Wat er nu met het terrein gaat gebeuren is nog niet duidelijk. De sloop- en opruimwerkzaamheden duren nog tot maart volgend jaar. De politie wil weten hoe ze in de toekomst makkelijker bereikbaar kunnen zijn. Daarom konden voorbijgangers in Middelburg meedenken over het mobiele politiebureau van de toekomst. Wat moet het dan voor doen? Aan laagdrempeligheid lijkt mij. Dat een burger aangifte kan doen, simpele dingetjes. Zonder dat een burger achter zijn scherm moet kruipen en eigenlijk niemand spreekt. En nu ziet hij een gezicht. Voor de politie is dit één van de experimenten. Een mobiel bureau zou elke dag ergens anders kunnen staan. We gaan eigenlijk verschillende varianten testen om eigenlijk naar de mensen toe te komen in plaats van dat zij naar ons toe moeten komen. Om dus laagdrempeliger en beter in contact te kunnen komen met onze inwoners. Want daar willen we tenslotte de informatie van hebben. En voor wie het zelf eens wil zien, 27 augustus staat het bureau in Oostkapelle.
En waar boeren met ledenogen aan moeten zien dat hun oogst verpietert door de hitte en de droogte, heeft Martijn Hansen in Kerkwerven vooralsnog geen klagen over zijn aardappeloogst. De boer op Schouwen-Duiveland heeft geïnvesteerd in druppelirrigatie. En dan kunnen we wel zien dat deze grond die is nog zwart, die is nog vochtig. Met de druppelirrigatie brengen we eigenlijk heel gericht het water in de aardappelruggen. In iedere rug ligt een plastic slangetje met afgiftepuntjes om de 30 centimeter. En wanneer we het water die slangetjes inpompen, druppelt eigenlijk iedere 30 centimeter heel zachtjes het water de rug in. En dat systeem wordt gevoed met water uit dit spaarbekken verderop op zijn land, waarvan de bodem al in zicht is. We kunnen nog wel eventjes vooruit, maar ja, het is wel krap dit jaar. Desondanks is hij beter af dan boeren zonder zo'n systeem, want dit werkt doelgerichter dan een sproeiinstallatie. Wij kunnen wel heel zuinig omgaan met het water wat we op hebben kunnen slaan. Ondanks dat de aardappelen er goed bij staan, wordt het niet zijn beste oogst. Maar we zien wel dat de percelen zonder water van matig tot slecht zijn. Eerst de komende 4 weken nog doorkomen voordat het oogsten kan beginnen. We kunnen weer een overwegend zonnige dag aan de inmiddels eindeloze reeks zomerdagen plakken. Temperaturen kwamen uit rond de 24 graden. Morgen ook weer zonnig, wel een stuk warmer. Kijk dan ook niet gek op dat er een toekan of een andere tropische vogel op je schouder landt. Want het wordt vanaf morgen tropisch warm. Donderdag wordt daar nog een schepje bovenop gedaan. En tot slot nog even dit. We gaan vooruit kieken met een terugkieken. We kunnen duidelijk zien dat het gebeuren staat te gebeuren. Ik zie dat een klein stukje van de maan voor de zon is geschoven. Ja, dit was in 1999 en morgen staat er dus weer een zonsverduistering op het programma. En in die kleine 30 jaar is er vrij weinig veranderd qua voorbereiding op die verduistering. Zo blijkt. Ik heb geen bril, alles was uitverkocht. Waar kijkt u nou door, meneer? Door een glaasje. Ja, en hoewel dit er misschien heel charmant uitziet, raden experts het toch af om zonder eclipsebril de zon te kijken. Want dan kan je voortaan niet meer normaal naar een Zeeland Nu kijken bijvoorbeeld. En ben je nou benieuwd naar hoe die zonsverduistering in 1999 in Zeeland werd beleefd? Op onze site en in de app vind je de beelden terug. En anders nog op een van onze social media kanalen. Tot zover voor vanavond. Fijne avond. Graag tot morgen.